let op. Ik ben André Brink, let op. Ik kom uit Wiedemarsum. Mijn hondje heet Milo en wij doen een jachthondensport. Go! Nou, mijn jachtmaat, mijn zoon die wie mooi op jacht, die zit hier in het hutje. Die heeft vleien eigen kraaien. Die in een protte skeer. Daar hebben we geprobeerd een peer van te zitten. En ik wie verderop met mijn jachthondje Roenik. Ik zie dat er een scheert. En daar heb ik de jachthond voor, die gaat hem ophellen. Wij simuleren eigenlijk dingen die in de jacht voorkomen kennen. Daar trainen we het voor. En ja, situaties met wild en ja, was in de jacht zien komen kerst. En hoe weet de hoen ook precies wat er dwam had? Nou, daar ben we, ja, Milo is inmiddels 6,5 jaar. En daar ben we al 6,5 jaar lang mee aan het trainen. Dat het precies weet wat het dwam het. En het is natuurlijk een field trial labrador. Daar zit het in het DNA dat ze wild opheljen en bij de baas brengen. Dat doen ze heel graag voor u. Ja, en dat triggert ze voor en dat probeert ze erin te trainen. Kun je ook vertellen wat je nou doet, hè? Ik ben een oefening aan het uitzetten om hem, dat er straks ziekte in gaat. We zijn wat stukken wild kwijt en die proberen we te vinden. Ik ben jager en daar heeft natuurlijk een goede jachthoen van nodig. Het gaat net automatisch, daar moet hut voor trainen. En dan blijkt er al wedstrijden te wezen in die jachthoenensport van ons. Ja, en op een gegeven moment dan ga je erin met de hoen en dan wist ik naar prijzen en dan gaat het goed. Ja, dan in één keer heeft er een prachtig mooie hobby bij. En dat is verslavend. Nou, er komt sowieso prachtig mooie plakjes bij die wedstrijden binnen en waar we trainen. Dat is sowieso al genieten. Er is boeten bezig. Ik heb vroeger voetballen, maar mijn knibbel won het meer. Dus dan zie ik het wat oors. Nou, uiteindelijk kom je hier bij uit. Ja, dat is gewoon genieten. Dat is dit maar die maatje dwangkerst. Dat is gewoon, ja, dat maakt het mooi. De meest prestigieuze wedstrijd in Nederland is de Nimrod. Daar worden 18 honden voor nodig. Daar hebben wij ons hier verplaatst. Ja, wonder boven wonder, we hebben een cyclus van wedstrijden erom. Dat nemen wij de meervoudige apparteerproeven. Daar ben wij boven druwen gekomen en daar hebben we ons bij de beste 18 plaats van Nederland. Leed je dus wel even weten hoe het gaan is? Je hebt dat van mij, absoluut.